Moet je het? Even wachten we op. Leg hem dan maar weg. Leg hem even Moet wel even iets opzij, want anders dan... Wacht maar, ik trek hem al Hoe is het met jullie? Ah, het gaat wel. Ja, oma, wat Nee, blijf zitten. Jongen, dame. Frans de grote regelaar. Rob, kun je maar volpakken? Spierpijn, man. Nou al. Van wat? Oh, spierpijn. Nou, wacht even. Nee, vorig jaar. Nee, dus ja, ik zit daar zeg al vorig jaar. Ja, komt er maar aan. Nee, je hebt blijf zitten. Ja, maar daar hebben we elkaar bewegen. Misschien nog. Ja, maar ik weet niet waar je Hop, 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 hop. Maar